zijn vrouw heeft de benen genomen. Nou staat Jan er niet al te best voor, want hij heeft 7 bloedjes van kinderen. Heel de dag vragen zij hem in koor. Vader, waar is moeder gebleven? Waar is moeder gebleven? Het is zo stil hier in huis. Vader, waar is moeder gebleven? Ach, vertel ons toch even, wanneer komt ze weer thuis? Vader zucht, hij had ruzie met moeder. Toen is zij boos het huis uitgegaan. Maar hij weet dat ze houdt van haar kinderen en betreurt wat ze nu heeft gedaan. Vader, waar is moeder gebleven? Waar is moeder gebleven? Het is zo stil hier in huis. Vader, waar is moeder gebleven? Ach, vertel ons toch even, wanneer komt ze weer thuis? Ach mevrouw, laat uw moeder hard spreken. Maak het goed, keer terug naar uw man. Maak een eind aan het leed van uw kinderen. Keer terug, want ons hart breekt ervan.